Wil je Tempex bewerken, dan kan dat met een mes. Gaat heel aardig als je rechtdoor gaat en de plaat niet te dik is. Anders krijg je toch veel korreltjes en troep, niet nauwkeurig. Een breekmes is daar bijvoorbeeld mogelijk voor. Maar ik ben geïnspireerd door een soldeerpistool. Er zit op zich een transformator in die hier energie geeft, een stroom laat lopen door de punt. De punt heeft een weerstand en wordt daardoor warm. Maar goed, met een punt dat schiet niet echt op. Dus heb ik van een messingstrip heb ik zoiets geknipt en erin gemonteerd en geprobeerd. En dan blijkt inderdaad dat de dunste die ik had geknipt, die snijdt er wel doorheen, maar bij de dikke is het belemmerend. Daarnaast zit je ook met de dikte, ik bedoel, dit gaat prima als je rechtdoor gaat, maar zodra je diagonaal gaat, scheef gaat, dan kom je alweer lengte tekort, dus zou je het nog weer langer moeten doen. En dat was niet echt een geweldig plan. Nog geprobeerd daarna met 1 tussen 2 blokjes, maar het messingstrip glijdt te veel. Dus geeft te weinig weerstand, dus warmt te weinig op. Nou, wat warmt er wel beter op? Wat heeft meer weerstand? Dat is een rijwielkabeltje. Een staalkabeltje. Als je daar 1 string van afwikkelt, zoals hier gedaan, dan heb je dus gewoon een dun draadje, wat ook nog eens een keer heel sterk is. Dus dat trek je ook niet makkelijk kapot als je een keer zou duwen zonder dat er stroom loopt. En die aangesloten op een voeding. Ik heb hem eerst aangesloten hierop. Dat gaf toch te weinig vermogen. Dus heb ik hem aangesloten op een voeding. Een zogenaamde buck converter. En in dit geval heb ik hem gewoon gezet op 16 volt. En daarna de stroom opgedraaid totdat die draad heet genoeg werd. Nou, hoe heet wordt die, of hoeveel stroom is nodig? Nou, ik kan hier eventjes eraan doen. Dan zien we meteen dat als er dus stroom gaat lopen, moet ik hem wel aan te sluiten. Als er stroom gaat lopen, in dit geval dus dik 2 ampère, dan zakt de spanning dus naar een dikke 4 volt. Dus het is een stroombeperkend apparaat waarvan je ook iets anders zou kunnen nemen. Of een regelbare voeding waarbij je dan de spanning langzaam opdraait. En hoe ziet de hele constructie er dan verder uit? Dit is de opstelling met het staaldraadje, geklemd aan een bureautje, staaldraadje, schroefje, strip, een beetje een hele constructie. Hier natuurlijk de stroomvoorziening. En voor de geleiding heb ik hier een tweede lat gedaan. En daar ook weer een plateaulat op gedaan. Dus een hele constructie. Vijf dik Tempex. Op deze manier schuif ik hem er gewoon door. Dat gaat hartstikke goed. Je ziet een klein golfje, omdat het staaldraadje wat gegolfd is. Ondanks dat hij strak staat, heeft hij toch een klein golfje. Lijkt heel ingewikkeld, maar het smelt er echt hartstikke doorheen. Om even te laten zien. Dit is dan geen dikke plaat, maar alleen even om te laten zien. Klik, spanning erop. Nou, dik 2 ampère bij 3 volt. En zo snel gaat het. Het is al meteen, hoppakee. Te zien is dat het al meteen door een dik stuk heen gaat. Het rookt wel een beetje. Maar dat is een kwestie van de rookmelder uitzetten.
ziet hoe snel het gaat. Hop. En dat moet natuurlijk niet gebeuren. Om een schuine hoek te maken en dan ook nog eens een keer zo een schuine hoek, gaan we nu even kijken hoe dat gaat. Ik heb de hoek opgemeten met een kartonnen malletje. Daar 2 plakbandjes aan gedaan. En dan kan die dus zo mooi erop. En als we die dan schuiven langs de liniaal, dan schuift hij dus keurig langs het draadje. En dat draadje, dat heeft ook nog een keer onder een hoek. Draadje aan. En schuiven maar onder een hoek en onder een hoek. Het resultaat onder een hoek en onder een hoek. En met die schuinstand zijn natuurlijk ook schuine openingen te maken. Waarbij het wel lastig is, omdat je dat uit de losse hand doet. En dan krijg je al gauw dat je daar heel veel ribbels hebt. Maar dat zie je uiteindelijk niet als de buis er gewoon doorheen gaat. Of een rechte, als er iets haaks op het Tempex komt. En zo heb je op een gegeven moment een heleboel over. Maar veel minder dan wanneer je het met de mes zou doen. In ieder geval ook veel minder rommel. Want ook hele dunne stukjes zijn op deze manier mogelijk. Draadje, balk, plateau en een buck converter om de stroom en de spanning te regelen. Hou mijn kanaal in de gaten. Misschien dat er nog wel eens meer leuks is. En heb je een vraag? Laat hem dan hieronder even weten.